Hoi, in deze video laat ik je zien hoe je dit schattige kleine 3D potloodje kan maken. Het is een ontwerp van Tutorials by E, alleen laat zij zien hoe je dit potloodje kan maken op de Loom. En ik laat je zien hoe je het potloodje kan maken op de Monsterteel. En ik zal je ook laten zien hoe je de eerste elastiekjes moet plaatsen op de Vingerloom. Het is ook een heel goed ontwerp voor de Vingerloom. Je kan het potloodje zo lang of kort maken als je zelf mooi vindt. Voor dit potloodje heb ik 1 zwart elastiekje gebruikt, 4 wit, 18 geel, 4 zilver en 4 roze voor het gummetje. En je kan het ontwerp ook gebruiken om kleine kleurpotloodjes te maken. Veel succes! Zoals gezegd kan je dit ontwerp heel goed op de Vingerloom maken. Alleen, ja, misschien heb je wel gezien, ik heb een pleister op mijn duim. Van vliegen worden je nagels niet echt blij. Mijn nagel is behoorlijk ingescheurd helaas. Ik kon geen andere pleister vinden dan deze Frozen pleister, dus die heb ik even opgeplakt. En als ik de Monsterteel gebruik, kan ik ook de haaknaald gebruiken van daar. We gebruiken deze 4 pinnen. En het eerste elastiekje wat we gaan plaatsen is op dit pinnetje. Dat is een zwart elastiekje en dat doe je 4 keer op dat pinnetje. Dus dit is 1, een slag draaien, nog een keer eromheen, dat is 2, een slag draaien, nog een keer eromheen, dat is 3, een slag draaien, nog een keer eromheen en dat is 4. Dan pak je een wit elastiekje, dat vouw je dubbel en dat plaats je met een draai in het midden schuin op deze 2 pinnetjes. Dus 1 slag draaien, dubbel gevouwen elastiekje en deze zijde bovenop dat zwarte elastiekje wat 4 keer op dat pinnetje zit. Zometeen ga ik je de Vingerloom laten zien waar je dan de elastiekjes moet plaatsen. Het tweede wit elastiekje gaat op deze 2 pinnen. Nee, dat zou op die 2 pinnen moeten geplaatst moeten worden. Ik vouw eerst het elastiekje dubbel. Ik zal je laten zien dat dit de 4 pinnen zijn die we gaan gebruiken. Dus ik plaats hem op deze 2 pinnen. Maar omdat ik dat zwarte elastiekje ook op dit elastiekje wil hebben, til ik hem eerst nog even op. En plaats ik deze zijde hier bovenop. Dus dit elastiekje zit op deze 2 pinnetjes en dit elastiekje met een draai in het midden zit op deze 2 pinnetjes. En dan til je deze 4 ringetjes op, til het over de pin heen, laat los en vervolgens pak je dan de bovenste 2 ringetjes ervan af. Dat is dus dit elastiekje wat hier vandaan komt en die zet je terug op dit pinnetje. En nu heb je zo'n elastiekje zitten en zo'n elastiekje zitten met in het midden dat zwarte elastiekje. Als je de Vingerloom gebruikt, begin je weer met een zwart elastiekje wat je 4 keer op 1 pin doet. Vervolgens een wit elastiekje dubbel vouwen en met een draai in het midden laten oversteken. 1 zijde bovenop die 4 zwarte ringetjes. Daar wordt ook de rest van de elastiekjes op geplaatst. En de andere 2 pinnen, weer een elastiekje dubbel vouwen, draai in het midden. En hier worden de andere rest van de elastiekjes op geplaatst, om het zo maar te zeggen. Maar voor het eerste gedeelte tillen we dit eerst nog even op. Ja, ik gebruik mijn haaknaald automatisch, zal mijn vingers doen. Til je dit op en dan zet je het hier bovenop. Dus bovenop die zwarte ringetjes, want dan kan je ze optillen. Het staat vrij strak, dus dat is even lastig. Maar het lukt wel. En dan over die pin heen doen. En dan zit het zwarte elastiekje verdeeld over de 2 dubbelgevouwen elastiekjes. En dan moet je alleen nog even de bovenkant weer optillen. Gaat niet makkelijk met die pleister. En hier op dit pinnetje zetten. En dan heb je dus weer zo een dubbelgevouwen elastiekje. En zo'n dubbelgevouwen elastiekje. En kan je gewoon de rest van de uitlegvideo volgen die ik nu op de Monsterteel ga doen. We gaan nu op die elastiekjes die we dubbelgevouwen hebben met een draai in het midden, gaan we weer een dubbelgevouwen elastiekje plaatsen. Alleen deze keer geen draai in het midden. Dus wel dubbelvouwen. En gewoon bovenop de pinnetjes waar het andere elastiekje zit, de eerste. En nog een keer een elastiekje dubbelvouwen. En de andere kant schuin oversteken met het tweede dubbelgevouwen elastiekje.
Dan willen we nog één laag plaatsen en vanaf nu gaan we niet meer elastiekjes dubbel vouwen, dus dat scheelt weer. Zonder dubbel te vouwen een geel elastiekje zo schuin over laten steken. En ook deze kant. Dan maken we een mooie X. En nu gaan we haken. Je pakt dat onderste dubbel gevouwen elastiekje op en je haakt het over het pinnetje naar het midden. En ook hier over de pin naar het midden en aan de overkant. Over de pin naar het midden en hier dubbel gevouwen elastiekje wat onderop zit over de pin naar het midden. Duwen we de elastiekjes naar beneden en we plaatsen de volgende laag. We gaan weer een mooie X maken. De ene zijde van de X en de, oh, het was een roze elastiekje. En de andere zijde van de X hebben we weer drie laagjes boven elkaar. En dat dubbelgevouwen wit elastiekje mag nu over de pin naar het midden. Bij alle vier de pinnetjes. Volgende laagje. Eén helft van de X. Andere helft van de X. Elastiekje over de pin naar het midden. En dit doe je gewoon net zo lang totdat je alle 18 elastiekjes hebt gehad. Hey, hier is er eentje teruggeschoten, zie ik. Die moet er nog even overheen. En ik kan weer een X gaan maken. Even aanduwen. Anna kijkt mee, zoals jullie zien. En mocht je afvragen waar je deze pleister kan kopen, ik zou het niet weten in Nederland. Ik heb ze in Amerika gekocht bij de Walmart. Het is een van mijn favoriete winkels daar, want die winkel is 24 uur per dag open. Dus ook zeer geschikt voor mensen die aankomen met een jetlag. Als je midden in de nacht wakker wordt en je denkt, goh, wat moet ik nu toch gaan doen? Kan je altijd toch naar de Walmart. En ze hebben daar alles. Van elastiekjes tot, auto-accu's. Nou, die laatste weet ik eigenlijk niet zeker, maar het zou me niet verbazen. En bijna klaar met de gele elastiekjes. En de laatste gele elastiekjes. Dus het is een ontwerp wat je heel snel hebt gemaakt. En hij is ook heel bekend in een 2D ontwerp. Maar dat ontwerp heb ik nooit mogen vertalen van die mevrouw. En deze wel. Dus dat scheelt weer. Als je klaar bent met de 2x9, dus 18 gele elastiekjes, is zilver aan de beurt. Dus daar ga je een X mee maken. En je haakt het onderste gele elastiekje van de drie elastiekjes. Dus twee gele, in ieder geval het onderste elastiekje van de drie haak je naar het midden. Dat is dus dat randje. En dan is nu het gummetje aan de beurt. Roze elastiekjes. Een X maken met twee roze elastiekjes. En je haakt het gele elastiekje per pinnetje naar het midden. En dat doe je nu nog één keertje. En dan zijn we alweer klaar. Althans, als je ervoor kiest om het potloodje net zo kort te maken als dat ik nu doe. Tutorials bij 1 maakt het langer. We gaan geen elastiekjes meer plaatsen, maar we gaan nog wel dit onderste roze elastiekje van de 2 over de pin heen haken. Zodat je op elk pinnetje 1 roze elastiekje overhoudt. En dan pak je een clipje. In mijn geval gebruik ik net als tutorials bij E een C-clip. En haak je alle overgebleven lusjes
op de C-clip. Maar even kijken wat jij handig vindt om te doen. Misschien vind je het gemakkelijker om het eerst allemaal op je haaknaald te zetten. En je zou ook nog een elastiekje doorheen kunnen haken, maar op zich krijg je dan wel een iets puntiger gummetje. En als je een clipje gebruikt, dan kan je dat clipje nog een beetje zo induwen. En dan wordt het meer een... Ja, wordt hij wat rechter, zeg maar, aan de bovenkant. Dan moet je je potloodje nog in model brengen. Puntje wat goed naar het midden brengen onderaan. Klein beetje uittrekken hier. En als je hem wil gebruiken als hangertje, ja, dan moet je hier nog wel een doorzichtig elastiekje bijvoorbeeld doorheen haken. En dan is je potloodje klaar. Ik hoop dat je ze net zo schattig vindt als ik. Kijk, hij is langer. Lijkt wel of hij langer is. Even elastiekjes tellen. Nee, het zijn toch hetzelfde aantal elastiekjes. Dus hij is gewoon net wat meer uitgetrokken. En zoals ik al zei, ik vind het een heel schattig potloodje. Ik hoop jij ook. Ik hoop dat het bij jou zonder problemen is gelukt. Dankjewel voor het kijken en tot in de volgende video. Dag!